Onlangs heeft wethouder Mart Jansen het nieuwe pand van het mensontwikkelbedrijf aan het Roorveld in Heidhuizen geopend. Het mensontwikkelbedrijf is een maatschappelijke organisatie die zich richt op de integratie van uitkeringsgerechtigden in de arbeidsmarkt. In Leudal, de gemeente Leudal, kennen we het mensontwikkelbedrijf. Dat is een bedrijf, een maatschappelijk bedrijf, een maatschappelijke organisatie, die probeert om mensen die nu een bijstandsuitkering hebben weer terug te brengen in de samenleving. In eerste instantie terug te brengen in het bedrijfsleven, aan een baan te helpen. Daarvoor leggen we de relatie met werkgevers. We gaan deze mensen introduceren bij werkgevers, kennis laten te maken met werkgevers. Maar ook die bedrijven te laten kennis maken met de mensen. Even proefplaatsen, een tijd lang mee te laten draaien om te kijken of het een goede match is, een goede combinatie tussen onze mensen die we hebben en die werk zoeken en de werkgever die mensen zoekt voor zijn werkzaamheden. En dat doen we ook nog eens een beetje op een maatschappelijke manier, in de zin van dat we proberen dat onze samenleving, onze gemeenschap er ook nog voordeel van heeft. Ze zijn op allerlei terreinen zijn ze actief binnen de gemeenschap, ze knappen banken op die in openbare ruimte staan, waar bladeren overlast is, lossen ze dat op. Tuintjes voor ouderen knappen ze op en zorgen dat die weer er fatsoenlijk en netjes uitzien. En op die manier leren ze, maken we ze weer werkfit om bij die werkgever, onze werkgevers, van dienst te kunnen zijn. De ervaring van Powerpack met het mensenontwikkelbedrijf is tweeledig. Wij vinden het heel fijn om een steentje te kunnen bijdragen hierin. En je merkt dat de mensen op de werkvloer, als ze de taal niet machtig zijn, of wij hun niet kunnen uitleggen wat wij van hun verwachten, dan wordt het lastig. Maar zodra dat lukt, overgrote deel van de mensen daar goed oppakt en zelfs een glimlach op hun gezicht verschijnt, dat ze toch volgens mij blij zijn dat ze kunnen bijdragen aan de maatschappij. En dat vinden wij heel fijn. Het ontwikkelbedrijf doet voor een stukje taal taallessen voor de mensen. Maar we weten allemaal dat Nederlands gewoon een hele moeilijke taal is. Maar als mensen dan het Engels begrijpen, dan wordt het dan een stuk makkelijker. Hè? Als een jobcoach erbij komt en vaak kan uitleggen wat de bedoeling is, dan wil dat ook wel een stukje helpen. Het mensenontwikkelbedrijf is voor ons belangrijk. Nou, in eerste instantie is het natuurlijk belangrijk voor de mensen die eraan deelnemen. Voor de mensen die weer een baan gaan krijgen in de toekomst toe. Die gekoppeld worden, gematcht worden aan werkgevers. Nou, en dat is gelijk de tweede die daarvan profiteert, die daarvan winst heeft. Want die werkgever krijgt een gemotiveerde, een prima kandidaat die zijn werkzaamheden in een bedrijf kan verrichten. En tenslotte hebben we nog natuurlijk de gemeenschap Leudal, die profiteert van dit project. Wat banken opknapt in de kernen, wat de bladeren opruimt, die allerlei andere zaken doet, tuintjes opknapt voor mensen. Nou, en daardoor profiteert eigenlijk iedereen die te maken heeft met ons MOB, met Leudal, van dit project. Het mensontwikkelbedrijf verbindt de werkzoekende, de werkgever en de gemeenschap met elkaar. En dat is het mooie en de kracht van dit project.